Ja. Ja, ik ben jou zo terug. Anne, is het eten al klaar? Nee, want jij bent vergeten het vlees uit de diepvries te halen. Voor de zoveelste keer. Wacht even. Ja, dan had je het zelf moeten doen. Kijk, ik moet overal aan denken. Alles moet ik hier doen. Ik moet zeker 1 keer per maand mijn kamer opruimen. En daarvoor wil ik meer zakgeld. Ik wil zoveel. Maar dat gaat ook niet allemaal. Helaas. Ik heb nieuwe schoenen nodig. Ik heb met die andere 1 keer door het gras gelopen en ik heb gewoon nieuwe schoenen nodig nu. Hoeveel kosten die schoenen? €275. 275 euro? Ben jij gek geworden? Dat kosten tegenwoordig schoenen €275. Dat is hartstikke normaal. Al die influencers hebben die. Wie gaat er €275 betalen voor een paar schoenen? Daar kunnen we de hele maand voor eten. Al die influencers hebben die schoenen. En €275 is gewoon een normale prijs voor schoenen tegenwoordig. Ik vind dat geen normale prijs hoor. Dat betaal je daarvoor. Dat is de kwaliteit. Dan moet je maar een baantje zoeken of je doet mee aan een like- en deelactie op Facebook, maar van mij krijg je ze niet. Werken? Wat moet ik doen dan? Wat vind ik leuk? Ik weet niet wat ik leuk vind. Nee, ik ga niet ergens achter een kassa zitten op vakken vullen. Ja, mij niet gezien hoor. Dat ga ik echt niet doen. Sorry hoor, nee. Weet je wat ik ga doen? Ik ga stoppen met alles. Ik ga niet meer naar school. Ik ga niks meer doen. Ik word gewoon influencer. Influencer worden? Gewoon een beetje vloggen, een beetje doen. Kan ik zeggen, Eva, welkom. Jeez. Nee, dat gaat niet gebeuren. Dan heb ik nog liever dat u de criminaliteit ingaat, maar geen influencer. Alsjeblieft, hij. Binnen een jaar rijd ik in een Lamborghini. Al die vloggers die verdienen hartstikke veel geld. Echt heel veel geld. Oh god. Mijn zoon heeft al een vertekend beeld van de wereld door al die influencers. Ik hoop wel dat dat eten snel klaar is, want ik heb alleen maar een broodje frikandel en een energieblikje gehad. Over 5 minuten is het eten klaar. 5 minuten nog. Nou, dan ga ik nog even buiten chillen. Goed? Want dat duurt me te lang. Trouwens, ik moet iets anders met jou bespreken. Heb je jouw telefoonkosten gezien van deze maand? Hartstikke over je abonnement heen gegaan. Wat over mijn abonnement heen? Wat heb ik gedaan dan? Je abonnementskosten. Daar ben je gigantisch overheen gegaan. Moet er niet alweer aan denken. Dat heb ik niet gedaan, ik bel nooit. En normaal ben ik altijd te vrolijk, hè? Ik weet misschien waarom ik over mijn abonnement heen ben. Ik heb een beetje veel Habbo-credits besteld, denk ik. Maar goed, ik moest HC worden en ik moest nog een paar meubels hebben, dus... Maar nu moet je gaan oppassen. Ik ga naar boven. Ik ga voor jou huiswerk maken. Ik ga naar boven. Ik krijg jou nog wel. Trek ik allemaal van je zakgeld af. Hou me tegen.